zit... Waarom? Hey, deed me door. Oh, dat is allemaal dat broodje friet. Oh shit. En dan komen we gelijk in. Dat was... Ik word gebeld door iemand. Hotel. Ja, deze smaakt echt al naar zo spontaan. Begon te dansen, maar... What a love it, man. Sorry. Alright, let's go. Yo, you... Even. Het was heel te lukt, hoor. Waar van mijn mond? Het was nog te lukt. Ja, mas. Oh, what the fuck. Ja, dat is echt. Je moet er wel snel zitten voor. En aan het bord plakken. Plakken met lijm. Powerlijm. Die... Ik kan hem ver... Man, eigenlijk... Als dit uitgezonden was, heb ik heel...